leuk dat je kijkt naar deze Homey Cornelissen Dash update. Vandaag wil ik jullie gaan laten zien wat ik weer veranderd heb aan de Homey Cornelissen dashboard. Er zijn weer wat wijzigingen die ik gedaan heb en die wil ik graag eventjes met jullie bespreken. Dus laten we snel naar het dashboard toe gaan. We zijn hier in het dashboard en je ziet al wat verschillende kleurtjes. Daar zijn ook wat wijzigingen gebeurd. We zien hier als eerste de drie groene knoppen. Dit zijn knoppen voor de CO2. Ik heb Netatmo sensoren in huis. En die hebben een CO2 waarde. Of die kunnen die meten. Mocht je nou andere apparaten hebben die CO2 waarde kunnen meten, dan krijg je die vanaf nu ook een kleurtje. En zo kan je makkelijk zien of de waarde in die ruimte qua verse lucht goed is. Ik heb eventjes goede waardes opgezocht, of de waardes die goed zijn. En die heb ik in de code ingevoerd van Homey Cornelissen Dash. En aan de hand daarvan zullen deze knoppen automatisch een kleurtje krijgen. Als de waarde goed is, dan is die groen. Wordt die wat minder goed en moet je hem eventjes in de gaten gaan houden, dan wordt die oranje. En mocht de waarde echt slecht zijn, dan wordt die rood. En dan moet je echt eventjes een paar deuren en ramen tegen elkaar openzetten. Zodat die goed ventileert. Dat je weer frisse lucht binnenkrijgt. En dan als het goed is, zal deze knoppen gewoon van rood naar oranje naar groen gaan. Totdat het weer goed is. En dan kan je makkelijk zien aan deze knoppen wat de CO2-waarde in huis is. Een andere wijziging die gedaan is, dat is hier bij de surveillance knop. Die hadden we natuurlijk al in de vorige update toegevoegd. Toen hadden we toegevoegd dat je het alarm kan inschakelen en uitschakelen. Ik heb er nu aan toegevoegd dat je hem ook gedeeltelijk kan inschakelen. Dus nu kan je eigenlijk heel Heimdall hiermee bedienen. Hoe werkt dat nou met deze knop? Als die groen is, dan is die uitgeschakeld. En klik ik er, of druk ik er één keer op. De toezichtmode is deels ingeschakeld. Dan wordt die deels ingeschakeld. En dan zal de knop oranje worden. Tik of klik ik er nou nog een keer op. De toezichtmode is ingeschakeld. Wordt die ingeschakeld. Tik ik er nu nog een keer op, dan wordt hij weer uitgeschakeld. Dus hij gaat van uitgeschakeld naar gedeeltelijk ingeschakeld, naar weer uitgeschakeld. Zo kan je dus het alarm bedienen en aan of uitzetten. En je kan ook meteen de status zien van het alarm. Dus als je binnenkomt en het alarm is bijvoorbeeld niet uitgegaan, of hij is niet uitgeschakeld door Homey, dan kan je dat meteen zien. Dus dat is ook wel handig. Daarnaast zien we hier mijn deurslot. En daar zie je nu een pictogrammetje in staan. Aan dat pictogrammetje kan je dus zien of je deur op slot is of niet. Dit is toegevoegd door Dané. Dus daar ben ik hem wel weer dankbaar voor dat hij dit wou doen. Dus dat heb ik ook weer toegevoegd aan deze versie. Zo houden we het een beetje hetzelfde. Dus hier kan je makkelijk aan zien of, de deur op slot is of dat die ontgrendeld is. Ja, de kleine CSS-fixjes heb ik wat gedaan. Ik heb wat kleuren weer veranderd, zodat het een beetje netjes en overzichtelijk blijft. En dat het niet al te druk wordt. Want nu krijgen we aardige kleurtjes en dan moet het natuurlijk niet een grote kermis gaan worden. Dus daar heb ik wat kleine wijzigingetjes aan gedaan. Dat waren eigenlijk wel de grootste wijzigingen. Er zijn nog wel kleine wijzigingetjes gedaan, als wat taalcorrecties van het Italiaans. En nog een paar andere wijzigingetjes. Die staan allemaal bij het versie-icon, wat je hier krijgt te zien. En je kan hem ook eventjes op mijn website kijken, homeycornelissen.nl. Daar staat ook een changelog van wat er veranderd is. Mocht je hem nou op een Raspberry Pi of een eigen server willen draaien, dan is de nieuwe versie ook beschikbaar op GitHub. Dus die kan je daar weer downloaden. En dat was hem eigenlijk voor deze keer weer. Dus dan hoop ik dat je het een leuke video vond. Ik
Ik hoop dat je de wijzigingen leuk vond. Laat even hieronder in de reacties weten wat je ervan vond. Daar ben ik wel eventjes benieuwd naar. En dan zie ik jullie graag weer bij een nieuwe video.